Jorrit van Zoelen werkt bij Kollewijn Berging. Hij is dagelijks op weg om auto's op te halen die stranden met pech of na een aanrijding. Vandaag zijn er geen pechgevallen langs de snelweg, wel een aanrijding in Leidse Rijn. Als hij op de snelweg stilstaat, is het voor hem dagelijkse kost dat automobilisten rode kruisen negeren. Ja, als wij met een kruis bergen, komt er altijd wel één en vaak meer door het kruis heen. Deze foto's maakten we eerder bij pechgevallen op de snelwegen rond Utrecht. Hier moet een weginspecteur een automobilist op het laatste moment nog wijzen op de gesloten baan. En deze vrachtwagen maakt het helemaal bont. Hij rijdt niet alleen door een rood kruis, maar ook nog eens over de vluchtstrook waar een berger aan het werk is. Doe het alsjeblieft niet. Let op. Ik wil 's avonds ook naar mijn dienst, naar mijn vrouw en kinderen toe. Ook de mensen van Rijkswaterstaat kennen het fenomeen. Jeroen Meurs is weginspecteur bij Rijkswaterstaat. Hij is in 2021 bij Breukelen aangereden door een personenauto die door de rode kruisen reed. De schade, de auto hier achter mij, de hele achterkant, die is compleet vernieuwd. 30.000 euro. Het negeren van een rood kruis kost u minstens 250 euro boete. Maar voor de veiligheid van de mensen langs de weg is het beter als u die boete niet pakt. Mensen die brengen ons leven in gevaar. Wij proberen zo vlot en zo veilig mogelijk de weg weer vrij te krijgen, ook voor de weggebruikers. Ik vind het zeer erg dat mensen de rode kruisen die er staan negeren. Geef gewoon gehoor aan de signalering boven de weg en maak ruimte, zodat wij ons werk veilig kunnen doen. Jorrit, Jeroen en hun collega's zijn er tenslotte om u te helpen als u in nood verkeert.